Kijk door, een hand voor het luxe. Pardon. Moet ook gebeuren, hè? Ja, oh, geweldig. Mogen we even komen kletsen? Dat mag. Oké. Oké. Ja, druk nog bij. Oh, kijk. Hey. Komt dat dan door in? Dan ben ik... Goeiedag. Goeiedag. Ik wou me net af en vragen wat er dan met dat remke. Komt dat aan de binnenkant of Ja, dat is zo? de binnenkant. Oh, kijk wat een leuke. Oh. Hey. Die zussen toch niet veel? Ja, ik nog een naag. Ja. Oh, nou hang er vast. Dit komt... Nee, ze zijn vrij zeldzaam. Ja. Hallo. Maar vroeger werden ze afgemaakt. Hè. Echt hoor. Ja, omdat ze wit waren. De mensen willen alles eruit fokken. Dat... Oh. Maar oorspronkelijk is een bokser van oorsprong is je wit. Oké. Een goedemiddag. Een goedemiddag. Oh kijk, en deze is wit Ja. en u bent heel kleurrijk. Ja, verschillende zijn hè? Ja. En zo kent geen zo makkelijk door elkaar al. Ja. Nou, één veldeel. Hij luistert. Oh, ja, wat? Oh nee. Wat dat heel luistert. Oké. Nou ja, want we worden ons net avond vragen, voor die vliegtuigjes heb je vast en zeker een afstandsbediening. Ja. Maar voor de wederhelft ook? Nee. Nee. Er is geen afstandsbediening voor eigen. Geen gebruiksaanwijzing, niks. Oké. Geen garantie, helemaal niks. Hé, maar dat zijn serieuze vliegtuigen. Ja. Serieuze hobby. Serieuze hobby. Maar jullie zijn bij ons al een keer op het veld geweest. Dan is dat geweest in Nut? Ja. Op Ja. de hoogvlakte? Ja. op dat taluut, ja. Oh, banaan. Dat Kun je niet aan doen. dat is serieus lang geleden dan. Ja. Die foto hangt er nog steeds. Echt hoor? Ja, die hangt er nog steeds. Dadelijk heb je er weer een. Dat is foto 2. Ja. En welk toestel had je toen bij, joh? Ik was er toen toevallig net niet. Vond ik eigenlijk wel jammer. Oh, Ik was er niet bij. dus dit is de Wiedergoedmachung. Ja, denk het. En wie lang is dat al een hobby? Jaren 80. Wie oud word je toen? Begin 20 denk ik. Oké. Maar ik ben een tijdje tussenuit geweest. Ik heb jarenlang als internationaal chauffeur gewerkt. En toen ben ik eigenlijk helaas afgekeurd, zeg maar. En toen heb ik haar leren kennen en toen ben ik weer begonnen. Maar ik zult het leren, ik kom niet van hier. Nee, ik hoor het. Brabander? Of een serieuze Noord-Limburger? Zullen we zeggen serieuze Noord-Limburg en een grensgeval? Oké. Siebegewald. Ja, Oh. daar ben ik geboren, maar ik ben geboren en getogen in Gelderland op internaat en zo dan. Oké. Dus, Hoe was dat? Tuntje. Op een ja, hoe is dat? Hoe is dat? internaat? Je kunt een kind van een jaar of 6, 7 van alles iets maken en uit huis plaatsen, maar mist het toch altijd. Dus. Maar een vrij moeilijke jeugd gehad vroeger. En eigenlijk was dat voor mij wel beter op die manier. Om een beetje in het gereel... Nou nee, ik was niet moeilijk, maar wij hadden gewoon een hele moeilijke thuissituatie. Oké. Dus ja. En wil ze er iets over kwijt of liever niet? Ja, ik weet niet wat je erover wilt weten. Nou ja, het is eerst een moeilijke Ja, situatie. Mijn stiefvader, dat was gewoon een zware alcoholist. En Ah, oké. ja, dat kun je wel invullen, denk ik. Ja. En je eigen vader was vroeg Jij was, Die je was- was nog ik heel was jong, toen 5. is je eigen vader gestorven. Ik was 5, toen stierf hij. En ik was een jaar of 3, toen kregen wij de eerste bokser. En sinds die tijd heb ik eigenlijk onondergebroken in een bokser. Dit is al nummer 8. Teuntje. Teuntje is 2,5. Hey Teuntje. Hey. Tuntje is bekend in het hele dorp. Echt waar? Ja, ben je bekend in het hele dorp? Teuntje. Echt? Echt? Oh. Is Teuntje is Teuntje een meisje of een jongetje? Een jongetje. Een jongetje. Teun. Dat Teuntje. was een close-up.
Ja, hij luistert, hij luistert net zo goed als de wederhelft. Beter. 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 Veel beter. Nou, dat is toch goed een beetje. Hey, en wie heb je elkaar ontmoet? Ja, Want jij ziet meer van deze contraien. ik kom van dit contraire. Ik ben een echt Ruitser meisje. Een ruitje van Een Ruitser meisje, zeggen ze. Maar vertel, op het vliegveld? Ja. Oké. En wie kwam jij dan op het vliegveld? Ja, kieken. Kieken, naar de modelvliegtuigen. Naar de modelvliegtuigen, ja. Oké, en dus dat was door in Net, op, ja. op de hoogvlakte? Ja, te hoogvlakte. Oké. En word je alleen? Word je met iemand samen? Nee, gewoon. En toen Dan ben ik eens gaan informeren aan weer hoor. En dan kun je het vanzelf. Oké. En wat trok u dan aan hem? Gewoon. De manier waarop hij een vliegtuig bestuurt? Kleur, ja, misschien past een beetje van her. Nee, ik heb er wel altijd een andere kleur gehad. Nee, gewoon van mijn elkaar leren kennen. En, dan, Oké. En dat is een... en mijn hobby wordt toen nog die ballonvaren. Oh. Dus dat wordt de connectie. Oh, je zoekt ze allebei vliegen? Van zo'n zaak. Oh, oké. En als ik ze niet zie vliegen, Maar is dat het moet niet je goed. niet zeggen, hè, bij een luchtballon. Die varen. vliegen niet, die varen, hè? Ja. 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 Goh, en wie lang zit je dan nu samen? Voor 2 jaar, 20 jaar. Ja. En je hebt natuurlijk onafhankelijk van elkaar alvast plannen wie het je dat gaat vieren. Ik moet nog tot april 26 binnen aan het werk. Ja. Dus ik ben aan het werk en dan zien we wel wie of wat. Oké, maar... En of we het gewoon vieren, wij gewoon niet. Ik bedoel, Oh. we vieren elke dag. Oeh, We dat is een genieten van de goeie. dag. Ja, ja, ja. Dat wil je eerlijk zijn. Alleen de zon mag komen, dan geniet ik nog meer. Ja. Nou, dan heb ik misschien goed nieuws. Het schijnt vanaf volgende week schijnt het beter te weer. Dat hoop ik toch. Ja, slechter kan niet. Hè. Nou ja, een beetje slechter kan. Wie zit hier gestopt? De vliegtuigen gezien of zo? Ja, onze cameraman Mitch, ook wel bekend als Arendsoog, die zag dat de garage op stond en die zei, een modelvliegtuig. Dus ik zeg, zien een serieuze modelvliegtuig? Ja, het is een serieuze modelvliegtuig. Ik zeg, nou dan gaan we eens even kijken. En Dit is 3,5 meter. En de half rechtop staat, hè. Daarbovenste, dat is 3 meter. En de gele die er op de bok ligt, dat is 3,60 meter. En dan hebben we het over spanwijdte. Spanwijdte. Dus niet over de lengte van de rom, maar over spanwijdte. Spanwijdte. En daar komt een stermotor op. Wat is een stermotor? Ja, dat ligt daar bij Arendsoog. Maar die moet niet tegen de remken gaan hangen, anders dan heeft hij eigenlijk weer de box. Oké. het remke leed rechts van dich. Ja. En de stermotor ligt daar op de grond. Maar hier hebben we er nog één. Oh, dat is een stermotor. Dat is een stermotor. Dit is een 7 cilinder, maar dit is een kleintje, 70 cc. Oh, banaanzeek. En de andere op de werkbank is 125. Oké. En dat heeft ze ook wel nu, om zoiets de lucht in te krijgen. Nou ja, dit vliegt met deze ook, dus dat kan met een ander met half gas. Oké. Oh, een 7 cilinder. Doe het kalm. Ja. En de voorliefde geldt vooral de sportvliegtuigachtige. Dus niet geen legervliegtuig of zo die ook heel Nou, de populair zijn. behalve dit is eigenlijk een legervliegtuig. Dat komt eigenlijk uit de Tweede Wereldoorlog. Dat is de Fiesler Storch. Was dat een soort lestoestel Nou, of nee, een dat verkenningsvliegtuig? Ja, een verkenningsvliegtuig. Daar kon het heel kort starten en landen. Ging natuurlijk niet hard. En door heb je een Tigermot, dat is ook voor verder nodig. Oh ja, heel bekend hè? Ja. Ja. Nou, eigenlijk heb ik een beetje een dubbeldekker tik, want daar liggen er op het moment hieronder maar één. Hè. Tuntje! Nee, ik haal hem zelf aan, dus Ja, het is mijn dat eigen is- schuld. Maar het is een serieus gewicht als het tegen de kop springt. Hè? Ja. Ja, Zie? 33 kilo. Kijk, schoon aan de haak. En er zit niet veel verder aan, hè, joh. Nee, hij is eigenlijk 4 Nee. kilo te mager. Hij is te mager. Hij is te mager, maar er mochten 4 kilo bij zitten dieruit. Oh, Hij zegt, normaal moet ik zeggen ze moeten eraf, maar nu mogen ze erbij. en hoe krissen die eraan, die 4 kilo? Ik kreeg bij hem niet klaar, want hij eet al 2 keer zoveel als een normale hond van zijn leeftijd eet. Oh. Maar ik wandel heel veel. Ik heb vandaag hebben we 8 kilometer gelopen, dus dat... Tuntje! Ja, maar. Ja. Nou, even dansen.
Dat ken ik ook wel. Dat zal dan de polka worden, denk ik. Oh, de Op zo'n polka. televisie. De boksgepolka. Ja. Maar de kens maar met één toestel tegelijk vliegen. Ja, hè? wat wordt me lastig om te weten. Dus is dit dan een typisch geval van de uit de hand gelopen? Ja. Ja? wel, ja. Oké. Ja, want je hebt nog lang niet alles, want er liggen op de zolder en boven liggen er van alles. Ligt Oké. overal gaat. Maar je vlucht wel regelmatig? Als het goed weer is, dan is ze altijd vliegen, 's middags. Oké. Maar dat mag wel niet zo. Ik bedoel, dat gaat zijn hobby en dat vind ik fijn. Ik bedoel, Ja. veronderstellen zoet je altijd, maar je hebt... weet ik niet. Ja. Ik bedoel, en ik ben nog gewoon aan het werk, dus waar van toe zoet. Of er zit ze in een luchtballon? Of, nee, dat doe ik niet meer. Dat is Oké. de clubs opgegeven. Dus Nu dan rond de coronatijd toe. ik ben luchtbarones van? Op een plaatje. Oh, 3 plaatsen. Verdient het gunder. Van hier tot Gunter.